Victor Munnik. Voor de Woepers hebben we Nick Leenders. Voor KWC Kampen hebben we Daan Tellegen. Voor SV De Volharding hebben we Thijs Mies. Voor SV Putten hebben we Jarno Jansen. BMX Apeldoorn met Sven Huiskamp. Voor SV De Lost Prince hebben we Thomas Bergboer. En voor SC De Paard hebben we Melle Gerts. Succes! Gaan we nog kijken wie gaat Thomas Bergbras op die hele grote sterke man van de hoofd komen. Dat is de achterman van Belgert, ook een hele sterke man van de baan. Aan de buitenkant, dat komt door Nick Leenders. Ja, hij verpest het een beetje in zijn halve finale. Hij moest van 8 komen, Nick, of 7. Heel voor de buitenkant, dat is de Thomas Bergbras hier op deze zware baan die de sterkste man is. Hij wil een medetje op 2-3 te pakken. Hij kijkt zacht om. Die is mijn eerste achtervolger, dat is Belgert van SC De Vaart. En daar is dan Leenders. Leenders op positie nummer 3. Hij gaat niet meer proberen. Nog altijd Thomas Bergbras op 1. Hij pakt een meter of 5 al. Dan zie die man hard gaan en is nog steeds Gerst op 2, maar dan komt Leenders aan, want Leenders hij komt eraan. Gaat Leenders nog wat proberen? Lijkt er niet op. Lijkt dat toch Mel Gerst te worden en Nick Leenders.